Voor andere tijden over naar het gebouw van het Nederlands Instituut voor Beeld en Geluid. 25 jaar geleden, in 1988, brak in ons land nieuwe muziek door die een roes gaf. House. Met dank voor een deel aan iets heel anders dat toevallig ook net doorbrak en een roes gaf. Ecstasy, de love drug. Kijkt u hoe ons land ineens een smaak kreeg van geluk en liefde en nog veel meer moois. Tot er ook een bijsmaak aan bleek te zitten. Het is iets van 11:45 en ik slik die pil. En Maarten, mijn vriend, die had hem ook geslikt. En na een kwartier, 20 minuten, helemaal niks. Ik denk van, ja, wat flauwekul allemaal. Dus ik loop naar Maarten. Ik zeg, Maarten, zeg, kom, we gaan. Ik zeg, ik weet niet, merk jij wat? Ik zeg, ik merk helemaal niks. Nou, en ik ga weer naar mijn kamer en ik zit op de bank. En ja hoor, daar komt hij. Ik was volledig van gummi. Ik kon geen kant meer op. En op een gegeven moment hoor ik wat gestommel op de gang en ik hoor zo gekras op mijn deur. Ik zeg, ja, kom erin, Maarten. En die deur die gaat open en komt Maarten echt op handen en voeten aangekropen. Ik zeg, Hans, ik kan niet uit. Ik kan geen kant op. En ik lag zo op apengrap op de bank. Ik zei, ja, ik heb precies hetzelfde. We moeten even wachten, want die gaat niet goed komen. Nou, en we kwamen er binnen, terwijl we toch echt wel vrouwenliefhebbers zijn. Als een verliefd homostel. En we hebben de hele avond op een Spa Rood bij de dansvloer op de bank gezeten, zo hand in hand. Tegen elkaar gezegd, wat leuk, hè? Wat is de muziek mooi, wat zijn die mensen aardig en geweldig. Ja, de eerste keer. Goedenavond. Een pilletje ecstasy. Je werd er zo lief van. Het had iets van een openbaring. Zelfs voor wie al aardig thuis was in de snoepwinkel van de geestverruimende middelen. Die had je in de late jaren 80 in alle soorten en maten in ons land. Van hash en wiet tot heroïne en speed. Maar al die spullen bleken bij nader inzien rotzooi. Je werd er vaag van, opgesloten in jezelf, verslaafd als je niet uitkeek. Op den duur viel je toch uit je hengsels. Met ecstasy niet, leek het. Achteraf had je er niet erg last van. Je kreeg geen verslavingsverschijnselen en raakte niet geïsoleerd. Integendeel, je werd juist sociaal, tolerant. Een beter mens, gewoon door een tabletje. En zo leek het er toch echt op dat het na een zoektocht van tientallen jaren was gevonden. Een drug die het leven niet kapot maakte, maar heelde. En sloot dat eens even mooi aan bij nieuwe muziek die het leven ook al zo licht maakte en vrij en roesachtig. Helemaal vanzelf, zonder dat je er een ideaal of wat dan ook voor hoefde te hebben. Precies wat die tijd nodig had. De jaren 80 waren in mijn beleving ontzettende, sombere, zwarte, grauwe jaren. En dan had iedereen gescheurde netkousen en grote zwarte randen om zijn ogen. En dan gingen we met z'n allen depressief dansen op muziek van The Cure. Bij mij op school was iedereen punk. Iedereen had een enorme hanenkam. Als er gevochten moest worden ergens, dan renden we er met z'n allen op af. En we riepen de hele dag tegen elkaar, no future. Ja, op een of andere manier was het niet een heel erg leuk en vrolijk tijdperk. En het was niet extravagant. Helemaal tegen de stroom van de jaren 80 in begint een groepje enthousiastelingen een extravagante club in een oude Amsterdamse bioscoop. De Roxy was een verzamelplek voor mensen die van uitgaan hielden, voor wie niets te gek was en die uitermate tolerant waren voor
andere ideeën, andere opvattingen, andere seksuele geaardheid en er met elkaar een leuk feestje van probeerden te maken. Dat is in mijn optiek altijd Roxy geweest. De kering van de jaren 80 was wat mij betreft de overwinning van Nederland op Rusland met het EK, waarmee wij dus het EK wonnen. Toen viel iedereen elkaar op het Leidseplein om de hals. En iedereen deed gek. En dat was een enorme bevrijding. En toen we eenmaal waren ontnuchterd van het oranje gekte, was het zoiets van, hé, dat wil ik eigenlijk nog wel wat meer. Die link heb ik nooit gelegd, heel eerlijk gezegd. Dat het iets met voetbal of wat dan ook te maken had. Het was wel zo, vond ik, dat op een gegeven moment die New Wave, het was somber. Weet je wel, Joy Division, het was allemaal narigheid. En, Op een gegeven moment denk ik wel dat de tijd er rijp voor was en de mensen er rijp voor waren om dat doemdenken en dat sombere van zich af te gooien en weer feest te gaan vieren. Ik liep in de zomer van 1988 liep ik stage bij de Haagse Post. En op een dag kwam er op de redactie een uitnodiging binnen van de discotheek de Roxy. En dat was een plastic ziplokje, zo'n klein, ja, waar normaal gesproken drugs in zitten. En daar zat een pilletje in en daar zat een uitnodiging bij voor het feest Disco Hippies on Acid. We hebben op een gegeven moment zo'n acid flyer gemaakt met zo'n smiley erop. En daarin zaten 2 sucrosa-pilletjes. En de Roxy biedt haar vaste bezoekers bij deze de eerste ecstasy-pilletjes aan. Het was gewoon niet wetende wat er in de toekomst een paar maanden later allemaal over ons heen zou komen. Ik heb daar trouwens een fotootje van, nog van die uitnodiging. Ik weet niet of je dat wil zien. Even kijken hoor, dat was dit. Het mooie van dat verhaal was dat wij hoorden van het bestaan van ecstasy. Alleen het was in Nederland toen de tijd nog niet verkrijgbaar. En we wisten wel dat het een partydrug was, maar daar hield onze kennis ook mee op. In mijn wereld kwam het niet voor, was het niet te krijgen en werd het ook eigenlijk gewoon nergens verstrekt. Kijken, leg die. Nee, die is safe. Ja. Helemaal in het begin eigenlijk, in 1985 ben ik ooit met een vriendin mee geweest naar een feest. En daar werd gezegd van, je moet dit eens proberen, dan ga je geweldig voelen, dat is fantastisch. Nou, dat heb ik geprobeerd en het was inderdaad fantastisch. Het was een heel ander gevoel. Ja, ik kan het alleen maar beschrijven, ik voelde me meer mens dan mens. Op een gegeven moment, mensen die mij konden en die wisten dat ik toch wel wat verstand van chemie had, die gingen me vragen van, hé, zou jij dit kunnen maken? Want we krijgen het zo moeilijk. En we weten ook niet wat we altijd moeten halen. Is er een mogelijkheid? Nou, dan ben ik eens dat gaan onderzoeken. Stagiaire Hiske krijgt opdracht een verhaal te schrijven over de nieuwe drug ecstasy en de opkomst van de eveneens nieuwe muzieksoort acid house. Ik had aan Eddie de Klerk gevraagd, wat is house? En hij zei, het is een muzieksoort en die is enorm groot aan het worden nu in heel Europa. In alle discotheken in Europa is dit de hit. Dit is de original videoclash van Little Louie. En dit is de beginperiode van house. Acid. Het is heel vaak gecoverd door allerlei groepen. Belgisch, Amerikaans, Engels. Dus een soort classic van de acid-beweging. Eddie de Klerk was de eerste die met house begon te draaien op de vrijdagen. Wat niemand begreep. Het was echt alsof iemand, weet je, met pannendeksels tegen elkaar aan het slaan was. In een soort niet aflatend ritme. Dat ging maar door. Bang, bang, bang. Kedink, kedink, kedink. Bang, bang. Niemand begreep het. Personeel niet, de klandizie niet. En het is regelmatig voorgekomen in de beginperiode dat ik terwijl je vergunning had tot 4, 5 uur, dat ik om 2 uur de zaak dichtgooide. En dan met z'n allen naar huis ging, omdat er was helemaal geen hond meer in de tent. Niemand begreep het. De housemuziek is voornamelijk gericht op het in trance brengen van de danser. Dus anders dan bij normale dans-disco-muziek is het niet de bedoeling dat er melodieën, herkenbare stukken komen. Dat zijn er refreinen en nummertjes die je kan meezingen. Het zijn meer nummertjes die je kan mee stampen of klappen. Want het is voornamelijk gericht op het ritme.
Ik kwam naar Amsterdam toe precies dezelfde week als de Roxy openging in 1987. Omdat in die periode, dan, het was midden in de Thatcher-periode. In Engeland was het een deprimerende tijdstip. Dus wij vluchtten hier naartoe. Weet u nog dat u voor het eerst van housemuziek hoorde? Ja, we gingen naar een club toe in Londen. Waar opeens alleen maar acid house gedraaid was. En iedereen was in baggy clothing, helemaal psychedelische kleuren. En blacklights en stroboscopes en rook. En ik dacht van wauw, dit is iets nieuws. De Roxy was de enige plek waar ook die muziek door Eddie gedraaid was. Ja. Er waren geen andere clubs in de stad die dat deden. Ja, het werd niet begrepen en het was een financieel fiasco. Iedereen liep weg, maar Eddie die geloofde er heilig in en die ging daarmee door. Eind juni, interne discussie over Housevalt. Zondag, historisch dieptepunt, nagenoeg geen bezoekers. Begin juli, vrijdag heel slecht. Laatste tijd, alle vrijdagen slecht. Omzet bijna 50% van zaterdag. Eddie, dit kan zo niet langer. Weet je wel, we lijden verlies. En op die vrijdag zijn we al om 2 uur dicht. Dus we gaan weer normaal doen. Je hebt nog 2 maanden. Om je experiment uit te voeren, te kijken wat er van komt. Maar als het dan nog niet aanslaat, dan gaan we weer normaal doen. Dan gaan we gewoon normaal de muziek draaien wat iedereen graag wil horen. Hier is de flyer voor het Pakhuisfeest. Het was een spelletje. Hoe zit dat nou? Maz Weston is zo onder de indruk van de house dat ze op het KNSM-eiland in een loods het eerste illegale housefeest van ons land organiseert. De discjockeys, de installatie, de platen, alles laat ze uit Londen overkomen. London Comes to Amsterdam heet het feest. Nou, we waren toen een beetje naïef over het organiseren van feesten. We hadden het nooit op die schaal gedaan. En we hadden wel geluidsinstallaties ingehuurd. Zoiets. Nou, we hadden een DJ-set in een busje gezet en die busje in de loods gereden. En ze draaiden uit de achterkant van een busje. We gingen naar de groothandel een paar blikjes bier, een paar kratjes bier gekocht. Want we hadden niet zoveel mensen verwacht. We dachten een paar 100 mensen, leuk, gezellig. When, where, who, what. Dan vouw je het open en dan zag je when, where, zaterdag 3 september. Oh, een plattegrond. Dat is wel handig. X marks the spot. Daar zijn we nu. U verwacht 200 mensen en er komen er? Uiteindelijk, ik schat in 2000 mensen. Dus wij waren totaal onvoorbereid. We hadden helemaal geen idee dat zoveel mensen zouden komen. Dus we hadden niet genoeg bier, niks te drinken, helemaal niks. Opeens brak brand uit in een skip die tegen het gebouw aan geplaatst was. En wij waren bang dat het hele pakhuis zouden afbranden. Dus we hadden meteen de grote deuren open gedaan om iedereen die al binnen was naar buiten toe te kunnen laten. Maar als resultaat vluchtte iedereen die buiten stond te wachten meteen naar binnen toe. Dus er was geen kassen, geen entree, geen garderobe, geen bar meer. Er was gewoon alles ging mis. Het was echt een ramp. Maar tegelijkertijd, wij waren toen bezig met de oplossing van een probleem. Een groot probleem. Het had wel erg kunnen zijn, maar terwijl wij bezig waren met al die problemen, met brand en dingen, had iedereen binnen een fantastisch feest. En dat is gewoon bij heel veel mensen blijven hangen. Van die avond was het begin van House in Nederland. Waarschijnlijk was er al heel lang een omslagpunt gaande, maar dat was echt het keerpunt. Daar waren ineens heel veel mensen, daar stond men te dringen om naar binnen te komen. En toen had iedereen het gevoel, oh, ik mis wat, weet je. Ik moet nu gaan kijken wat het is. Je moest ook de setting erbij hebben om dat volledig te kunnen waarderen. Dus dan in een club, dan had je niet dezelfde ervaring als op een illegale feest. Met alles op de smoke en strobes. 2 weken voor het aflopen van het ultimatum zagen we in één keer allemaal mensen binnenkomen met smileys, met zakdoekjes in hun haar, die dus de muziek hadden opgepikt en begrepen en erop begonnen te dansen. En het rare was dat wij als personeel
het ook in één keer oppikte. En zelfs ik, die toch ook een househater van het eerste uur was, weet je wel, die het allemaal maar hoop was, op een gegeven moment mezelf betrapte dat ik het eigenlijk toch wel hele mooie muziek vond. In de nazomer van 1988 gaat Nederland helemaal om. In een paar weken tijd is house niet meer weg te denken in het uitgaansleven. En in het kielzog van de house doet ecstasy zijn intrede. Robert, bijgenaamd de professor, is maanden op zoek geweest naar de ingrediënten en de productiemethode van de ecstasypillen. Als hij erachter komt, begint hij de productie. Ik heb dat eerst getest of het zuiver was. Ik heb het heel zuiver gedestilleerd. Toen moest ik in een tablet werken. Dat lukte niet. Ik had een kleine handpers. Denk daarbij een machine waar je dus kurken mee in een fles drukt. Daar heb je dus ook pillenpersjes voor apothekers die zelf tabletten maakten. En ja, daar werkte ik in het begin mee. Nou, dus grote producties waren het niet. Maar alleen als ik dat mengde met suiker en ik perste dat, kwam het de pers niet meer uit. Ja, dan moest ik het eruit slaan. Ja, dus dat was geen pil. Hoe moet ik dat oplossen? Nou, toen kwam ik op het lumineuze idee van een snoepfabrikant te bezoeken. Die dus zwart en witjes maakte, of salmiak tabletten of snoepjes, hoe je het noemen wil. En ik heb gewoon die poeder bij hen gekocht. Daar de MDA doorgemerkt. En dat ging geweldig. Dat liep niet vast en het kwam er heel mooi glanzend uit. Maar dan moet je denken, echt, dat was in de begintijd, als je er 100 op een week deed, was het veel. Check this out. Voor haar reportage over ecstasy en house bezoekt Hiske het aangekondigde feest Disco Hippies on Acid. Dus ik kom met mijn ene ecstasypil, die ook in zo'n plastic zakje in mijn broek zat, aan in de Roxy op het feest Disco Hippies on Acid. Ah ja, dit, ja, kippenvel. Dit is echt, can you feel it, this fingers ink, gewoon het Roxy-nummer. Ja, dit staat voor mij, als ik dit hoor, is het gewoon Roxy, dit nummer. Can you feel it? Dat is een soort geheime groet. Ja. Het is trouwens echt een goed nummer, vind ik dit. Ja. Dus ik naar die dansvloer en ik stond daar met die ene ecstasy en ik durfde hem eigenlijk nog steeds niet te nemen. En toen kwam ik een jongen tegen die ik kende. En toen legde ik dat verhaal uit en mijn probleem uit. Van ja, ik vind het toch wel eng. En toen zei hij van, nou weet je wat, neem we ieder een halve. En dat heb ik toen gedaan. En dat was een hele leuke avond. En ik vond het vooral een hele leuke avond. Ik vond dat het een druk was die een gouden randje gaf aan het leven. Het was een beetje alsof de Roxy met sterrenstof gevuld was. En ik voelde me heel goed en heel prettig. Maar die jongen met wie ik was, die kreeg ineens hogere therapeutische inzichten in zichzelf. Ik weet het wel, de eerste pillen, ja, daar ging je echt van door je hoeven. Maar weet je, op een hele relaxte manier. En later zat er volgens mij meer amfetamine in, of weet ik veel, weet je, de uitwerking van de pillen en zo veranderde ook. Ik blijf klein en ik blijf kleine partijen maken voor mensen. Dus het wordt wel meer, maar ik denk nooit dat ik producties meer dan 1000 stuks heb gemaakt in die tijd. Ja, waar worden geen drugs gebruikt? Ik vind dat een beetje flauw om de house er gelijk bij te halen. Zolang dat niet uit de hand loopt, is helemaal niks aan de hand. Ik denk als ik dan hier zo rondloop en ik zie mensen flink op de dansen staan, ik denk dat het heel erg meevalt. Maar schatting, misschien 10%. Ik weet het niet. Op een gegeven moment, we hadden avonden in de Roxy dat ik denk dat 80% gewoon op de ecstasy zat. Nou, van die jongen daar is het niet meer zo goed mee gegaan. Want wat wel heel jammer is dat hij toen heel erg veel is gaan gebruiken. En niet zomaar even een paar weken, maar meer dan 2 jaar achter elkaar. En toen is er op een gegeven moment een heel groot housefeest geweest ergens. En toen hoorde ik dat die jongen na afloop zelfmoord heeft gepleegd. Was u een van de eerste in Nederland die het produceerde? Dat wordt gezegd, maar ik weet niet of dat zo is. Maar het is wel aannemelijk. Het kan aannemelijk zijn, maar ik heb toch wel gehoord van een grote bende die dat waarschijnlijk eerder hebben gemaakt. In het begin was zo'n pil sporadisch. Het waren vaak pillen die eenzelfde vorm hadden met eenzelfde logo erop. Dus je kon dat redelijk plaatsen. Maar ja, de Nederlanders zijn handelsmensen. En
Je ziet dan toch een uitdijen van de handel internationaal. De Nederlandse politie controleert eind jaren 80 op verboden middelen als heroïne en cocaïne. Maar de razendsnelle opkomst van de nieuwe drug ecstasy stelt de dienders voor een probleem. De werkzame stof MDMA staat in Nederland niet op de opiumlijst en is dus legaal. Pas onder druk van het buitenland wordt de stof verboden. Op dat moment dat die formule voor het eerst gebruikt wordt, is dat natuurlijk een legaal middel, althans een niet strafbaar middel. Wat als heel snel natuurlijk ontdekt wordt door de wetgeving en achterhaald wordt door de wetgeving, dat het strafbaar wordt in de opiumwet. En dan vooral op lijst 1, de harddrugs. Het product MDMA is verboden. En als je iets verzint wat op MDMA lijkt, dan mag het weer wel. Ja. En dat is, je verandert een paar moleculen eraan, of een molecuulgroep, of whatever. Dat is een mogelijkheid. Je kan ook een heel andere stof zoeken met een min of meer gelijke werking. Na het verbod op MDMA gaat Robert op een schip in Maastricht Eve-pillen maken. Die lijken qua werking sterk op ecstasy, maar zijn door een net andere samenstelling volkomen legaal. Het enige verschil in feite is het gas dat je gebruikt. En voor de Eve gebruik ik ethylamine. En voor dus ecstasy zou je methylamine gebruiken. Hier hebben we dus een scheidrechter. Daar komt nog een stok op. Daar doet men dus het product dat na 14 uur ontstaan is met het zuur samen erin. Dan komt er dus een halve liter chloroform bij, of iets meer. Doe je de dop erop en dan moet je even goed schudden. Ja, dat was mijn idealiste. Het product moest goed zijn. Ik wilde eigenlijk een legale fabrikant zijn van drugs voor de recreationele markt. Dus de uiteindelijke stof die wordt natuurlijk wereldwijd geëxporteerd. Hè? Dus het is een proeftuin qua fabrikage en afzetgebied. Maar je ziet heel gauw dat de criminele organisaties dit met twee handen aanpakken en dat gaan verspreiden over het land. En natuurlijk over de grenzen. Wij waren absoluut geen antidrugskoers, verre van. Alleen vond ik niet dat de Roxy de plek moest zijn waar je gewoon je ecstasy moest gaan kopen. Dat dat de place to be was om ecstasy te krijgen. Je kunt je handel inleveren, dan kun je binnen blijven en anders ga je er nu uit. Ja, dat is soepel. Ja? Op een gegeven moment, weet je, dat zag je in het begin ook met de dealers van stuf en de dealers van cocaïne. Dat waren allemaal vriendelijke, aardige mensen. Ik ben nu eruit gestuurd vanwege dealen van ecstasy. Dus, wat vind je ervan? Nou, ik vind dat ik terecht uitgestuurd ben. Maar op een gegeven moment werd dat steeds meer overgenomen door criminelen. En dan verandert de sfeer daaromheen. Je wordt groter. Mensen vragen. Er komen toch grote inkopers die verkopen. Dealers, zoals je ze noemen wil. Er waren mensen die wilden dus een eigen herkenning hebben van het product dat ze verkochten. Dus ja, er werd een eigen kleur of werd een eigen stempel. Ik heb wel eens in een discotheek gezeten en een aantal gebruikers onder elkaar horen discussiëren van nee, je moet die blauwe nemen, die zijn veel beter. Nee, die rode die zijn veel beter. En ik zat zoiets van jongens, hou nou toch op, er zit overal hetzelfde in. Maar allemaal van u. Ja. Op een gegeven moment was het zover dat het was dweilen met de kraan open. Weet je wel, ik gooide er 3 dealers uit en de volgende had ik er 10 voor terug. Met 2 kranen open, ja. Met 1 dweil, ja. Die internationale, die aanzuiging en die handelsdrift om die pillen zo explosief groot te verkopen. Ja, op een gegeven moment houdt het op. Ja. Op dat moment wordt Nederland ook wel het Colombia van de ecstasy genoemd. Ja. Helaas. Daar moet je dan wel voor schamen. Maar de realiteit is gewoon een feit dat er bepaalde groepen zijn die zich toeleggen op die ecstasy-fabrikage. Ja. En die groeien alleen maar. Dat de kans op ontdekking, ja, die blijft toch wel achter. Nou, moest ik de politie uitleggen, ecstasy, wat is dat dan, wat doet dat dan? En ja, wie dealt er dan? Ja, nou ja, wie dealt er dan? Weet je, dat ook zo typisch een dealer.
die ziet er op een bepaalde manier uit. Kijk, als jij binnenkomt in de Roxy en je wil ecstasy kopen... en je gaat dan zeggen, ja, dan moet je zijn bij een jongen met een spijkerbroek en een t-shirt aan. Ja, je zoekt je wezenloos, er lopen er honderden van rond. Dus een dealer, die had een petje op of een raar tasje bij zich... of een bepaald shirt aan. Die moest toch op een gegeven moment wel herkenbaar zijn. En die stonden altijd een beetje in hoekjes. En nou, daar heb ik ze allemaal uitgelegd hoe dat werkte. En toen kreeg ik op een gegeven moment 2 stille binnen. Die waren zo stil. Je kan ook veel te stil zijn, hè, zou ik maar zeggen. Nou, die hadden beter in volle naad binnen kunnen komen. Want het was in die tijd dat die stille, laat me zeggen, nog bomberjekjes aan hadden. En van die schoentjes aan. En die zaten boven zo op het balkon te kijken. En die zeiden 1,5 uur tegen mij... nou meneer, er is niks aan de hand hoor, we zien helemaal niks. Ik denk, ja, Amarula, weet je wel. En je krijgt de constatering dat enorm qua omvang toeneemt. En dan krijg je enorm veel druk, uiteraard ook van die Amerikanen. Maar het zijn niet alleen de Amerikanen. Het zijn meer landen die dan druk gaan uitoefenen op Nederland om dat ter hand te nemen. En dan zie je ook het ontstaan vooral bij de Nationale Recherche, een bepaalde unit die zich gaat toeleggen op die laboratoria. En dan praat je over een unit synthetische drugs in het begin 90 jaren, die weer een aantal specialisten bij elkaar halen, die dus echt gespecialiseerd zijn in het oprollen van de laboratoria. Dit zijn een aantal foto's van de locatie die we uiteindelijk ontdekt hebben. Een tabletterende richting van de criminele organisatie. Waarbij je dus heel goed kunt zien hoe ze te werk gaan. Het aanleveren van het poeder, het mengen van het poeder tot de juiste verhouding. En het slaan van het tablet. Kijk, de kunst is om die grondstoffen te kopen die je nodig hebt om dat poeder te fabriceren. Dat poeder kost dan een paar euro. Dus als je dat omrekent naar zo'n tablet die geslagen is, dan kost dat ongeveer voor de criminele organisatie qua kosten een 2-3 cent. Zo'n pilletje wat geslagen is dan. Nou, als je datzelfde pilletje in de discotheek verkoopt voor 2 euro of voor 5 euro per pil, dan kun je een beetje uitrekenen wat de winstmarge is voor een criminele organisatie. Hoeveel pillen sloeg u begin jaren 90 in een week? Nou, dat loopt in de honderdduizenden. Lijkt me toch een goede business, hoe je het went of keert. Ja, als je het geld erover overhoudt, maar dat hebben we dus niet overgehouden. Hun drive is natuurlijk beroepsmatig als chemicus zo'n stof ontwikkelen. Dat geeft een bepaalde kick. Maar het komt er altijd weer neer op het verhaalgeld. Het is een financieel verhaal om zoveel mogelijk geld te verdienen. Zo simpel is dat. En als criminele organisatie is dat je doel ook. Dat geldt dan toch ook voor u? Nee. Dat heeft nooit voor mij gegeld. Dus ik heb wel gewenst om geld aan over te houden. Maar uiteindelijk door mijn idealisme en het inzetten wat ik deed. En net als nu publiekelijk bekend raken daardoor. Heeft me een hoop geld gekost. En omdat ik toch zeg de criminele inslag miste, ging ik ook niet iemand zijn hoofd blauw slaan als die dus niet betaalde of niet afnam. Wat dus anderen wel deden. En daarmee dus een grotere markt creëerde dan ik ooit heb gehad. Krap een jaar nadat ik het eerste stuk over House had geschreven, toen heb ik het stuk geschreven Acid Junks, ga toch naar House. Toen heb ik hoogstpersoonlijk de beweging dood verklaard. Dat is jammer genoeg niet overgenomen. Back to life. De zomer waarin Hiske Dibbets de beweging dood verklaarde in 1989 werd voor een wat groter publiek juist het hoogtepunt. Een ware summer of love. Maar in die liefde kwamen toen al de eerste barsten. Niet dat House verdween natuurlijk, die is nog helemaal onder ons in steeds nieuwe stromingen. Ook niet dat ecstasy verdween. Al liep het gebruik in de late jaren 90 terug. Ons land was tot voor kort de grootste producent ter wereld. Maar het geloof dat ecstasy een middel zonder schaduwkant zou zijn, dat verdween. Te beginnen bij Robert. Hij werd een aantal keer gearresteerd en heeft inmiddels een bekomst van de chemie van het geluk. Hij heeft zich teruggetrokken, u zag het, in een zonnig buitenland.
ander geluk misschien. Dit was Andere Tijden, terug naar de onze. En dat blijft even zo, want raar maar waar, dit is het einde van ons seizoen. Ons 13e trouwens al. Maar na de zomer zijn wij keihard terug, geen pil voor nodig. Tot dan. De Boer met Vialli en Van der Sar. Niemand voor. Ja, Vialli is voor en Ravanelli scoort. Bal over de lijn. Ravanelli scoort. De spelers van Juventus bleven maar gaan in de Champions League finale tegen Ajax. Ze waren daadwerkelijk gedrogeerd. Maar waarom zijn ze niet gepakt? Vanavond in Andere Tijden Sport, 21:15, Nederland 1.